Dit is Flevoland op woensdag 26 juli. Werkeiland als gemeentelijk monument. Engelse les in de zomervakantie. En reptielen als attractie op kinderfeestjes. Goedenavond. Het stadsbestuur van Lelystad wil dat het voormalig werkeiland in Lelystad-Haven een gemeentelijk monument wordt. Het werkeiland is dé plek waar de bouw van Lelystad ooit begonnen is. 23 kilometer uit de kust Harderwijk verrees 4 jaar geleden uit het IJsselmeer een kunstmatig eiland waarop Lelystad werd gevestigd. Hier, aan alle kanten omgeven door water, ontstond een kleine gemeenschap van werkers die onder andere begonnen met de aanleg van dijken. Sedert enige tijd wordt er in een bouwput waarvan de bodem ver onder de waterspiegel ligt ook gewerkt aan de bouw van de schutsluizen en het gemaal voor de toekomstige polder Oostelijk Flevoland. Lelystad zal eens de hoofdstad van Nederlands 12e provincie zijn, met 40.000 inwoners. Nu wonen er nog pas 400. 23 kilometer voor de kust van Harderwijk, de start van Lelystad. Op 31 oktober 1949 werd de eerste paal geslagen van het werkeiland. Hier woonden begin jaren 50 de dijk- en polderwerkers in barakken. Eerst in houten barakken, later kwamen daar stenen gebouwen bij. Op het werkeiland was een keuken, een kantine, een ziekenbarak, een pension, een kerkgebouw en een kleuterschool. Het college van burgemeester en wethouders wil vanwege het cultuurhistorisch belang een aantal panden en terreinen van het gebied aanwijzen als gemeentelijk monument. Lia van Vliet geeft rondleidingen op het voormalige werkeiland. Ze is blij met het voorstel. Ik vind het geweldig. Ik vind dat dit behouden moet blijven. En dan heb je meer kans natuurlijk als het een monument is. Het werkeiland is de monumentenstatus meer dan waard, zegt Van Vliet. Het plan van Cornelis Lely is van wereldformaat. Het is voor het eerst dat er land uit zee is gemaakt. Dat is nog nooit op de wereld eerder vertoond. En dat is hier in Lelystad gebeurd, dus dat vind ik toch bijzonder. Ja, Lelystad is dus van plan om het werkeiland de status van gemeentelijk monument te geven. Eefje Dekker, jij hebt daar rondgekeken op het voormalig werkeiland. Wat betekent dat nou als dat een monument wordt? Nou, dat hebben we natuurlijk ook aan de gemeente gevraagd. En wethouder Janneke Sparreboom zegt dat het bijvoorbeeld iets kan gaan betekenen voor de bewoners daar die een huis hebben. Stel je voor, je wilt dan wat gaan verbouwen. Dan moet je daar straks een vergunning voor aanvragen. En die vergunning moet ook door de erfgoedcommissie worden goedgekeurd. Want als je daar nu rondloopt, zie je al wel dat de stenen dezelfde kleur hebben. En alle kozijnen hebben dezelfde kleur. Maar mensen hebben ook dakkapellen geplaatst op hun huis. Nou, die zijn niet allemaal hetzelfde. En je kan je voorstellen dat dat in de toekomst, dat dat dan niet meer kan. Ja, nou kan ik me heel goed voorstellen dat het werkeiland gezien wordt als een belangwekkend onderdeel van de Lelystadse geschiedenis. Maar dat geldt niet alleen voor het werkeiland. Ik kan nog wel meer bouwsels en locaties bedenken die belangrijk zijn. Absoluut, absoluut. Er is 10 jaar geleden ook al een lijst gemaakt met gebouwen en plekken waarvan de gemeente zei die zijn van cultuurhistorische waarde. Ja. Nou, dat is dan bijvoorbeeld omdat ze onder bepaalde architectuur zijn gebouwd of omdat ze bijvoorbeeld het eerste gebouw in hun soort waren. Denk bijvoorbeeld aan de middelbare school SGL. Nou ja, er is zo'n lijst gemaakt. Er staan nog meer plekken op. Daar zou je niet zomaar aan denken. Maar bijvoorbeeld het station, ook het stadhuis en het smedinghuis en ook de houtripsluizen. Ja. Dus 10 jaar geleden is daar al over nagedacht. Waarom dan nu pas actie? Ja, dat is een goede vraag, want ze zijn eigenlijk bij sommige gebouwen al te laat. Er zijn al een aantal gebouwen die zijn gesloopt, zoals je hier kan zien. De waterwijzer. Ja, de waterwijzer die is al platgegooid een aantal jaren geleden. Stond ook op die lijst. Dus ik denk dat het college inmiddels zich heeft gerealiseerd dat er een beetje vaart gemaakt moet worden. Het is overigens nog een plan. Het is nog niet helemaal zeker. Dat weten we in het najaar. Maar als het werkeiland een gemeentelijk monument wordt, dan is dat ook meteen het allereerste gemeentelijk monument in Lelystad. Eefje Dekker, dankjewel. Voor wie eens helemaal wat anders wil op zijn kinderfeestje, neemt Carlijn Snakenborg uit Dronten dolgraag haar reptielen mee. Je moet er een beetje kennis mee maken en een beetje kijken van oké, dus zo zitten die dieren in elkaar. En dan ben je er eigenlijk niet meer zo bang voor. En dan beginnen die dieren steeds meer te begrijpen. En zijn ze toch wel interessant. Dat zijn echt leuke dieren om naar te kijken. Dus ja, je kunt er echt van genieten.
Wie wel eens een rondje geeft op het terras is dit jaar in Almere duurder uit dan vorig jaar. Zo blijkt uit onderzoek. Horeca-onderzoeksbureau Spronze en Partners bestelde op 21 terrassen 2 koffie, 2 fris, 2 bieren en 2 rosé. In Almere betaal je hiervoor nu €21,45. Dat is 5% meer dan vorig jaar. Almere zit daarmee nog wel onder het landelijk gemiddelde van €22,10. Amsterdam is de duurste terrasstad. Er moeten meer dagtoeristen naar Flevoland komen. Daarom is Toerisme Flevoland een campagne begonnen op Facebook en YouTube. Met 10 filmpjes van onder meer Nettle, Flevonice en Fun Forest Almere worden toeristen verleid naar Flevoland te komen. Er zijn filmpjes over attracties en over natuur en water. De nieuwe bibliotheek in Almere Haven is volgende week alle dagen dicht. De vloer moet worden opgeknapt. Al na de recente renovatie van het gebouw is gebleken dat er een vochtprobleem is dat alleen met een grondige opknapbeurt kan worden aangepakt. In de bibliotheek in Almere Stad worden de vloeren ook opgeknapt. Na 7 jaar intensief gebruik is dit nodig. De bibliotheek is wel open, maar tijdens de werkzaamheden zijn niet alle afdelingen bereikbaar. De landelijke stichting Taxus voor Hoop blijft in Flevoland takjes inzamelen van de taxusplant, ondanks twijfels of deze plant ook echt nodig is bij de bestrijding van kanker. In de jonge scheuten van de taxus zit een stofje dat wordt gebruikt als grondstof voor het middel van chemotherapie. Medische wetenschappers denken verschillend over het nut om jonge taxustakken in te zamelen. Volgens internist-oncoloog Ferry Eskens van het Erasmus MC in Rotterdam is de kwaliteit van de chemische variant constanter en zuiverder dan van de plant. Wetenschapper Bob Ursum van de Technische Universiteit Delft zegt dat het stofje in de taxusplant juist beter werkt dan de nagemaakte chemische variant. De stichting zamelt taxusscheuten nog tot eind augustus in Almere, Lelystad, Zeewolde en Dronten. Spelenderwijs woorden en zinnen leren in het Engels. Dat gebeurt deze week op basisschool De Compositie in Almere. En dat dus gewoon terwijl het zomervakantie is. Het gaat om het zomerkamp Engels voor Bengels. U-R-R-D. 46 kinderen tussen de 4 en 11 jaar volgen Engelse les, knutselen Britse vlaggen en guards, dansen, zingen en doen spelletjes. Allemaal zoveel mogelijk in het Engels. Want bijleren in die taal, dat is het doel. Zoveel mogelijk kinderen op een ontzettend leuke en relaxte manier Engels te leren. Waarom bieden jullie dit aan? Omdat er veel behoefte is van ouders en kinderen uit. En het is vakantieperiode, 6 weken lang. Dus ouders vinden het heel fijn, maar kinderen ook, dat ze een weekje iets anders kunnen. Het is geen school, maar wel leren, heel veel leren. Halverwege de week zijn de kinderen het al over eens dat ze veel nieuwe dingen geleerd hebben. Thank you, goodbye en nog een hoop andere woorden. Backyard van tuin, dat wist ik nog niet, dus uiteindelijk heb ik dat geleerd. Veel Engelse dingen. Ik heb geleerd eigenlijk de hoofdsteden een beetje in Engeland. Ik heb wel best wel veel geleerd. Yes, no, good night. De kinderen willen hun Engels straks op vakantie of bij familie in de praktijk brengen. En tegen mijn vader en moeder praten. En kunnen ze dan wat terugzeggen? Ja, ze zijn ook Engels. Ik als ik een keer naar Engeland ben geweest en als ze daar dan nog een keer naartoe gaan, dan kan ik daar ook Engels praten. Het Summercamp Engels voor Bengels wordt sinds 2010 op veel plaatsen in het land gegeven en brengt de deelnemers allerlei nieuwe vaardigheden bij. Toch ook een beetje manners. We walk on the right side of the stairs and we sit when we eat. Op die manier. En muzikale klassiekers leren ze dus ook. Wat doe je als de reptielenverzameling op je slaapkamer wat te groot wordt? Nou, Carlijn Snakenborg uit Dronten, die besloot samen met haar vriend een loods te huren. En van daaruit runnen ze nu samen een bijzonder bedrijfje met de dieren. Even kijken of ze goed ontdooid zijn. Ja, dat is mooi. Dit zijn witte muisjes. En die heb ik net uit de diepvries gehaald. Ze zijn nu helemaal ontdooid. Moet je altijd goed voelen dat ze niet helemaal bevroren zijn. Ja, daar komt hij. Ze zijn heel anders. Ze zijn, als je binnenkomt, zijn ze helemaal niet zo. Dat ze je heel vrolijk komen begroeten als een hond of als een kat. Van, oh, geef me snoepjes. Nee, het is gewoon, ze blijven zichzelf, zeg maar. Ze gaan gewoon hun eigen gangetje. En dat vind ik zo leuk aan die dieren. Dat ze gewoon heel erg zijn van, nou, ik doe gewoon lekker waar ik zelf zin in heb. En dat vind ik heel leuk. Ja.
Als je dat mij een paar jaar geleden zou vragen of ik dan met allemaal reptielen zou zitten, dan zou ik zeggen, nee, hoe kom je daar nou bij? Maar het is een soort van virus. Ik was vroeger ook best wel bang voor vogelspinnen en voor slangen. Maar nou gewoon helemaal niet meer. Dat is echt heel raar. Het is echt gewoon, je moet er een beetje kennis mee maken en een beetje kijken van, oké, dus zo zitten die dieren in elkaar. En dan ben je er eigenlijk niet meer zo bang voor. En dan beginnen die dieren steeds meer te begrijpen. En zijn ze toch wel interessant. Dat zijn echt leuke dieren om naar te kijken. Dus ja, je kunt er echt van genieten. Je zorgt wel dat ze in die kooi blijven, hè? Nou, dat kan ik niet beloven. Wat zijn dat? Dit zijn springkanen. Kijk, daar gaat er al eentje. Twee. Laten we die maar eens doen. Zo. Kijk, dan hebben we er in ieder geval eentje. Die komen we zo meteen wel weer tegen. Die andere gaat er vandoor. Die andere gaat er vandoor, ja. Maar dit is het eigenlijk. Nou, kunnen we wel eens voeren? Aan? We gaan hem voeren aan de TU. En de TU, een TU, dat is eigenlijk een soort van varaan, maar het is geen varaan. Maar laten we het maar gewoon varaan noemen, want het lijkt er een beetje op. Ja. Ik doe dit samen met mijn vriend. Die heb ik halverwege het vooral met de reptielen ontmoet. En ik heb hem eigenlijk ook zo ver gekregen dat hij ermee begonnen is. Dus op een gegeven moment stond zijn kamer ook helemaal vol met reptielen. Dus vandaar dat we op een gegeven moment wel een andere kamer nodig hadden. Toen dachten we van, ja, laten we een loods afhuren waar we al die reptielen in kunnen doen. Want anders past het niet meer. Toen op een gegeven moment hadden we bedacht van, laten we kinderfeestjes gaan geven met de reptielen. Om te zorgen dat mensen niet meer zo bang worden voor reptielen. Want ze staan best wel slecht in het daglicht. Dus toen dachten we van, ja, laten we dat eens beginnen. Heb je je waterbakje wel om zitten gooien? Ja, daar is hij. Mooi zo. Deze televisie hebben we eigenlijk omgebouwd tot een vogelspinnenhok. Zo. Oké. Dit is eigenlijk ons eerste exemplaar, de eerste die we hebben gemaakt. Dus we zijn er wel heel tevreden mee. Meestal als we naar kinderfeestjes gaan, beginnen we ook met het kleinste reptiel. Dat is de luipaardgekko, die is ook het schattigst. Daarna gaan we eigenlijk een beetje doorbouwen naar de steeds grotere reptielen. En doordat je steeds groter gaat, die kinderen die zijn al een beetje voorbereid natuurlijk, want je begint met de kleinste en het wordt steeds groter. Maar op de een of andere manier wordt het steeds minder spannend voor die kinderen. En aan het einde zie je die kinderen gewoon allemaal met balpythons knuffelen. En we krijgen die balpythons gewoon bijna niet meer mee terug naar huis. Het zijn net konijntjes geworden voor ze. Dus dat is heel leuk. En dan hebben wij zoiets van ja, missie geslaagd. Dat was de bedoeling. En dat was Flevoland voor vandaag. Voor meer nieuws ga je naar omroepflevoland.nl. En hier zometeen Robert Vries met het weer. En daarna RegioNet. Geniet van de avond. Heel graag tot later.